voel me een keer gezien. Voel me een keer niet onzichtbaar, maar gewoon gezien. Laat zitten aan de bar. Mijn moeder heeft me net geappt en heeft me gezegd dat ze me komt ophalen bij Suzanne. Ik moet gewoon nu naar Suzanne toe, anders komt ze erachter dat ik daar niet ben. Ik maak het wel goed met je. Pravin, wat is er met je? Hoezo, wat is er? Wat is er met jou? Draag ik drank? Heb jij gedronken? Ja? En wat dan nog? Ga maar lekker aan papa vertellen. Waar kom jij vandaan? Wat is er met je? Gaat je niks aan. Zoek jij in die klootzak het maar uit. Schaam jij je niet? Als jouw vader straks binnenkomt. Het kan me niks meer schelen wat die klootzak van me denkt. Ik heb altijd mijn best gedaan. Maar het is nooit goed genoeg voor hem. En nu is het genoeg geweest voor mij. Goedemorgen, schat. Goedemorgen, schatje. Ik ben zo blij dat je gisteravond belde. Anders was ik vanochtend helemaal alleen wakker geworden. Wel jammer dat het niet gelukt is met Jyoti gisteren. Komt goed, schatje. Ik ben benieuwd. Ik zie haar vanavond toch. Gewoon even checken wat ze echt van je vindt. Heb je met haar afgesproken dan? Oh, nee. Een of andere suffe party bij mijn dada thuis. Ze is jarig. Dan ga je toch lekker niet? Mara, daar hoeven we toch niet op te wachten.
Nee, inderdaad niet. Lieve familie, ik ben blij dat ik mijn 55e verjaardag met jullie mag vieren. Woehoe! 30 jaar geleden, toen ik naar Nederland kwam om te mogen studeren, had ik een droom. En dat was mijn broertjes naar Nederland halen voor een betere toekomst. Ik ben blij dat het mij is gelukt en dat er prachtige kinderen uit zijn voortgekomen. Mede dankzij de Tjutkis natuurlijk. Mijn broertjes, die mogen van geluk spreken dat ze jullie hebben. En dat er prachtige kinderen uit zijn voortgekomen. Ik zie in één van jullie nog een nieuwe wethouder. Sapna, vandaag ben ik niet meer meneer de wethouder, maar gewoon je dada. Maar ooit zal er een dag komen dat ik jou mevrouw de wethouder mag noemen. Zo. Eet smakelijk, lieve familie. En geniet van de taart van Cake Crush Bakery. Proost. Kijk, Zebert. Nou, ik ben blij dat mijn vader trots is op iemand. Ik denk dat hij wel trots is op jou. Ik ben toch trots op je. Le Marego. Zo, mevrouw de wethouder. Je hebt je zo gespreid, hè? Ja, hè? Oeh, chocola. Echt lekker. Dat is echt goed, hoor. Ja. Ik denk even dat we het erover moeten hebben, over gisteravond. Bestaat er nog een kans tussen ons? Kees, er is geen ons. En er zou ook nooit ons bestaan. En als we nou geen neef en nicht waren geweest, hadden we dan een kans gemaakt? We zijn nou eenmaal neef en nicht van elkaar. En dat ze altijd zo blijven. En ik denk
dat het verstandig is om niet meer met elkaar af te spreken. Hoe dan? Hoe bedoel je? Nou, gewoon. Geen contact meer. Dat kan ik niet. Doe eens even normaal. Sappie, dit is hoe ik mij voel. Chris, het is onmogelijk. Laten we het hierbij houden. Ja. Met Gino. Zo, jij bent nieuwsgierig? Nou, natuurlijk ben ik nieuwsgierig. Je bent mijn lievelingsnichtje. Ik wil toch alles van je weten? Maar je hoeft niet altijd alles te weten. Ik denk dat ik voor het eerst in mijn leven verliefd ben. Nee. Jij verliefd? Hoe verliefd? Stapel? Oh my god! Stop! Yes, oké. Okay. Nou, en wanneer zie je hem dan weer? Morgen, denk ik. En school dan? Na school. Ik heb tijd zat hoor. Oké. Okay. Hoe is het eigenlijk met jou? Wat? Je liefdesleven. Ze zijn aan het verzamelen. Let's go, let's go! Ik vind jou echt een toffe kakker. Was jij maar mijn vader. Hem bhi tor baap jaise baat hi laat hoge. Ik ben er klaar mee. Nee, Wil. Je kan op andere manieren veel geld verdienen. Zonder diploma. Je hebt je rijbewijs toch? Doe je taxichauffeur. Net zoals mijn nootje kakken. Nee, Bert. Ik zei je veel geld verdienen. Maak het. Zoen. Ik geef je een pakketje. Je brengt hem ergens naar. Je krijgt 1000 euro. Hoe klinkt dat? Drugs. Doe nou spanker. Kan wat die laten? Maar ik heb geen auto. Door de babke heen. Hè.
Oké. Waar en wanneer? Je hoort het nog van mij. Wat gebeurt hier? Moet ik dat wel doen? Moet ik dat pakket wel wegbrengen? Shit, man. Ik weet niet of ik het durf. Die kakker gaat me helpen. Hij luistert naar mij. Hij ziet mij. Kan ik van jou niet zeggen, pa? Ik heb nu een weg gevonden om voor mezelf te zorgen. Ik ga het wel doen. Ook al staat mijn leven op het spel. Jesse, Jana, Hamam, Mohammed, van een band geleerd. Maar Mohammed, dat wel, dan had dan naadje gepooi. Echt waar. Nee, ik heb geen baan. Toen niet je mee leven, hoe die te mee leven. Ieder paam niet op gare, kon je dat taak eens zeggen. Mela he, mela papu, mela he, mela. दो दिन की दुनिया है दो दिन झमेला दो दिन का हंसना है दो दिन का मेला आना अग...